Er moet altijd een soort groeven worden om glasvezelkabels aan te lezen. Als het een glasvezelcorporatie Friesland Ring uit Luxwaard luidt, wordt dat oors. Zij willen de netwerkkabels door de bestaande gemeenteriool aanlezen. Op het moment dat je in een drukke binnenstad of in het buitengebied, zoals in ons nieuwe pand, een aansluiting wilt hebben, moet er heel veel gegraven worden. En ja, dat kost veel. Dan heb je het al gauw over een €1,50 per meter. Nou ja, goed, reken maar uit. Als je een paar kilometer moet graven, wordt dat heel erg duur. En ja, de rioolbuis die ligt er al, dus die kun je gewoon gebruiken. Vooral voor de grote boetengebieden zou dit een uitkomst wezen. Een aansluiting op het glasvezelnetwerk zwaar het voor vlug internet, maar ook voor een televisie- en telefoonverbinding. Nevens de gemeente Heerenveen smiet dat een soort voordeel op. Het is belangrijk dat ook op het platteland werkgelegenheid blijft. En met snel internet heb je meer mogelijkheden om een onderneming ook op te starten. Bijvoorbeeld een aannemer die met grote bouwtekeningen snel naar de klanten moet. Dat kan via het snelle internet, via het glas. Het riool gaat er nevens de glasvezelcorporatie ik op vooruit. Dat is dat die glasvezelkabel die op de bodem van het riool ligt altijd een heel klein beetje beweegt. En op die manier maakt hij de sedimenten los die daar vast zaten en spoelt het riool weer schoner door. Er hoeft nou nog maar een liedskot groeven te worden om de kabels in aan te lezen. We gaan naar het eind van zo'n riool toe. En daar brengen we de kabel met waterdruk en mechanische kracht in het riool aan. En op die manier kunnen we eigenlijk 10 kilometer drukriool in één keer voorzien van glasvezelkabel. Friesland Ring zei dat er bot verlet is van de nieuwe goedkepere techniek die hier Boppen de Groen demonstreerd wordt. Een aantal bedrijven halen aan dat ze via dat riool aansluiten worden vol op het glasvezelnetwerk. Bijvoorbeeld ook in het onderwijs, basisscholen, die hebben het echt nodig. Ook vanuit de politiek, zelfs vanuit Brussel hoor je het. Nelly Kroes heeft vorige week net gezegd dat in 2020 minimaal de helft van de Europeanen een snelheid moet hebben van 100 MB per seconde. En ja, dan heb je het gewoon over glasvezel, dus dat moet dan wel overal zo'n beetje zijn.